Goedendag mensen, leuk dat jullie kijken. Vandaag gaan we de Tamiya terugbrengen naar het Bliek modelbouw. Dus vanaf dit moment staat hij in ieder geval hier te koop. Ik doe ook gelijk een rondleiding door de winkel, zodat jullie ook een ervaring hebben met deze winkel. Een hele nette winkel vind ik persoonlijk, maar jullie kunnen gerust hier in Breda ook een keer komen kijken. Dit is de voorzijde, dus voor als je het niet kan vinden, je herkent het in ieder geval aan de auto's. Nou, dan komen we hier bij de bouwpakketten. Ik ben zelf niet zo bekend mee. Maar ze hebben hier ook van alles. Lijkt me ook wel een keer leuk om dit te maken. Alles netjes geordend. Alle vliegtuigen bij de vliegtuigen, alle auto's allemaal bij elkaar. Ook op schaal. Staan ze allemaal netjes geordend. En zoals ik al zeg, ik ben hier niet mee bekend. Maar het ziet er wel geinig uit. Ook voor de kleinere vliegtuigen hebben we hier ook allemaal dingetjes staan. En ook de uitgebreide pakketten, zoals de Titanic staat erboven. Hier alle kleuren van Revell. Ik begreep dat deze gang helemaal van Revell bestaat. En in de volgende gang dan komen in ieder geval in een ander merk. Hier komen we bij Airfix. Zeg maar niks. Maar ik zal het jullie in ieder geval laten zien. Alles ook weer netjes gesorteerd. Hier wat lege spulletjes. Vliegtuigen. Ik zie dat dit ook weer een ander merk is. Super gaaf. Vooral de lege voertuigen, dat lijkt me ook wel gaaf om te hebben. Zoiets te maken in ieder geval. Vette tanks. Dit is denk ik een Italiaans merk, verwacht ik. Allemaal netjes gesorteerd, zie je wel. Lekker muziek op de achtergrond, ook belangrijk. Dikke Scania's, Iveco's, DAF en trailers. Wat oudere vrachtwagens. Hier weer een Scania, een Volvo. Allemaal op 1 op 24. Hier mooi allemaal verf van Tamiya. En voor mij in ieder geval wel de bekende spuitbussen van Tamiya. Wat ook belangrijk is, dat er in ieder geval ook geen dozen hier in de gang staan. Want daar heb ik zo hekel aan. Dan komen we bij Heller. Tenminste, ik denk dat we het zo uitspreken. Het zijn wat oudere wagentjes hier zo, zie ik. Een tractortje, ook wel een hele oude. Ook allemaal weer op schaal gesorteerd. De bekende Coca-Cola vrachtauto heeft hier ook. Deze is ook cool, de Bronco. De F-16, ook al bekend hè, die zijn we nou net allemaal kwijt hier in het land. Dus ik denk dat de F-16 is, ja F-16 ja. Die kennen we wel. Kijk, hier is er wel meer voor de treintjes. Nog gras en zo. Allemaal poppetjes. Even drukje. Allemaal mooie bouwpakketjes hier zo. Hier komen we bij Tamiya. Dat zijn allemaal oorlogsvoertuigen. Motors.
Allemaal kleuren voor het airbrusje. Ook al van alles staan. Ook allemaal modelletjes hier zo. Er zijn ook wat modellen van hemzelf. En hier allemaal spullen voor mensen die veel met treintjes werken. Nog boten. En dit wat meer herkenbaar voor mijzelf. Hier ook wel mooie modellen. Mooie Scania. Staat er al eventjes, maar het is een mooi ding. Mooie boten. Waterscooter. En van T2M heeft hij hier ook heel veel spullen van. Nou lopen we in ieder geval naar het gedeelte wat voor mij wel heel herkenbaar is. Dat zijn in ieder geval de auto's. Dan beginnen we bij T2M. Frans merk. Mijn zoontje heeft deze blauwe. Deze heb ik wel eens laten zien. Deze zit rond de €160. Met batterijen erbij en alles erop en eraan. Gaat 35 km per uur. En is eigenlijk voor kinderen echt een mooi beginnersautootje. Je hebt ze ook in andere kleuren, dan heet hij ook gelijk anders. Maar op zich, qua model blijft hij wel hetzelfde. Alleen de kleur zelf die, is anders. Behalve deze rode dan. Die heeft ook andere banden. Ze hebben ook een crawler zoals je ziet. Ik ken deze zelf niet, nooit gezien. Maar zou ook wel mooi hebben dingetje zijn. Hier nog meer T2M. Dus hier heeft hij maar genoeg van liggen nog. Een crawler in ieder geval mee te beginnen. Deze kun je zelf bouwen. API'tje. Hier de T2M Nitro. Ook een mooi model dit. Gebruik ik zelf niet zoveel meer, Nitro. In verband met het geluid, maar dit is ook al een mooi dingetje. Voor de mensen met doen RC racen, die kennen dit merk in ieder geval wel. X-Ray, X1, mooi merk. En hier komen we bij Traxxas. De Summit. Stampede. Slash. Rustler. Crawlers. Weet ik niet zo van, maar mooie dingetjes ook altijd. Zijn ook altijd groter als dat je denkt. Rustler. Rustler. Weer een crawler. Raptor. Een normale Raptor. En nog een Slash. Dit is de kleine crawler. Mocht hij nou niet in de winkel zijn, dan kun je die natuurlijk gewoon bestellen. Meestal worden die na een week ongeveer geleverd. Dus dat zou geen probleem moeten zijn. Hier een Nitro van Carson. Mooi staal. Het is staal aluminium bedoel ik. Ziet er ook al wat degelijk uit. Dit is de Virus 4.0. Je hebt een nieuwe modellen van T2M. Dit is ook wel echt een grote. Het lijkt niet groot, maar dit is echt een bijna te vergelijken met een XVT. Dit is pas een gaaf ding jongens. Van TM.
Een beetje met een vergelijkbaar model van een ander merk, zoals jullie weten welke ik bedoel. Maar deze gaat er niet onder. Deze is ook verkrijgbaar in 2 kleuren. Ook echt super degelijk. Ook allemaal aluminium. Ik zal eens even kijken wat voor batterij. Hij staat natuurlijk op de doos. 6.6. Dus best wel vermogen zit hierin. En ook LED verlichting. Super cool. Mega Mini van FG. Cool ding. Moet nog helemaal opgebouwd worden. Mega groot. Kijk, dit is de Max. Mega Mini. Hier staat nog de Max Slash. Deze wou ik eerst ook nog hebben. Maar aangezien ik nog even met ruimtegebrek zit, vervolg deze later. Hier zijn alle coole bouwpakketten van Tamiya. En deze kennen we dan wel. Maar hier heb je ook in ieder geval veel andere modellen nog. Dit zijn allemaal, even kijken, de meeste zijn TT02's. En de M06. Dit is ook nog een M06. Dat zijn wat de klassiekers. MB01. Dat is in ieder geval een chassis van het TT02. Daar zit iets meer upgrades op deze. TT01. De MF01. De vrachtwagens natuurlijk niet te vergeten. Ook nog een TT01. Wat nieuwe zenders en ontvangers zijn hier ook beschikbaar. Van HRC zijn er hier ook wat modellen. Ontvangers. Nieuwe servo's. Goedkoop tot wat duurder. Het is maar net wat je wilt. En voor vliegtuigen en helikopters zijn hier ook dan natuurlijk van alles beschikbaar. Grote bouwpakketten van Tamiya. Leuke vliegtuigjes voor de kids om mee te beginnen. Tenminste, dan hoor ik me ook mijn eigen vertellen. Ze zijn niet altijd duur, maar het is leuk om met meerdere mensen te doen. En wat droontjes. Helikoptertjes. Hier nog wat spullen van Tamiya. Een mega HRC Firecase voor echt als je echt heel veel accu's hebt. Hier wat chassis van Tamiya. Hier weer de bekendste. Hier nog meer cases van HRC. Een truckstand, een lader. F16 op D. Krijgen we hier heel veel bodies. Bodies van Proline en andere merken. TMT bodies, de extra sterke bodies. Maar ook gewoon originele bodies van Traxxas. Voor de vliegers hebben ze ook heel veel spullen. En dan komen we in ieder geval bij de bandjes. Proline. Prolijntjes voor de X-Max of XZT. Dit zijn echt goede banden, jongens. Als je voor banden wil gaan, dan moet je voor deze gaan. Deze van Proline zijn de Trench. Dat zijn echt aanraders. En van Louise. Maar goed, mocht dit niet hetgene zijn wat hier in voorraad is, dan kun je in ieder geval gewoon gelijk bestellen. Dan is het in ieder geval volgende week of over 2 weken. Ligt eraan welk product je natuurlijk bestelt. Traxxas. De originele bandjes allemaal van Traxxas. Hier is er voor de Max, de oude Max, de nieuwe Max, Sledge bandjes, Rustler bandjes. Deze zegt mij zo niks. Van XZT. En van de X-Max. Hier is van die sand pedals. Ook een keer een dingetje om te doen.
Een van mijn subscribers die had dat aangeraden om dat een keer te kopen. Ga ik zeker doen. Zeker doen. En hier nog wel allemaal spullen van Huddy. Best rap. Nou, dit is een plekje geworden. Voorlopig. Dus je kunt hem niet missen. Dus mocht je interesse hebben, hij staat gelijk vooraan. Wees snel, want hij is zo weg, denk ik. Zo, dat was hem weer. Ik heb in ieder geval de auto achtergelaten. Het was een mooi bouwpakket in ieder geval om te doen. Hij staat nou in ieder geval dus te koop. Maar goed, we moeten hem een keer achterlaten natuurlijk. Ik heb zelf wel weer nieuwe spullen gekocht. Een nieuwe batterij van FG. Deze hadden we nodig. En daarbij horende batterijoplader van SkyRC. Hier kan ik van alles mee opladen, dus ook deze batterij. En ik ga in ieder geval ook nog een reviewtje doen. Dat gaat over stickers plakken. Soms heb je wel eens dat het met sticker plakken dat je je vingerafdruk erop krijgt. Omdat sommige, ja, dit zijn zo onhandig pakken met een pincet of iets anders. Met dit spel kun je hem een beetje weken of iets. Dat moet ik even nog uitzoeken. Maar dit zou het in ieder geval stukken makkelijker maken. Voor nu weer bedankt voor het kijken. Ik zie jullie allemaal graag weer terug. De volgende video gaat in ieder geval weer over RC-auto's natuurlijk. Ik wil de benzineauto gaan fixen. En ik wil ook met Tamiya, daar heb ik wat upgrades voor liggen. Die liggen allemaal nog klaar. En ik wil sowieso nog een keer even naar de RC-baan. Want daar ben ik echt al heel lang niet meer geweest. Ik ben lid, maar ik kom eigenlijk veel te weinig. Maar goed, dat vervolgt nog. Dus tot de volgende keer. Yes! Down, down.